Ik wist nog dat ik deze nog Wat staat er hier?
je de nieuwe tomaten? Ja. Pak maar. Of aardbeien. Mama, Ja. dan mag geen vla meer. Nee. Ik wist nog dat ik deze Doe het met deze. Ik doe met deze. Oei, wow. Hallo? Wacht, ik moet even. Heel lang geleden was ik in school. Toen was ik dezelfde grootte, hadden we pannenkoeken gegeten. Maar ik mag niet stroop, alles bij elkaar doen. En ik had stroop en daarna krijg ik poedersuiker erop. Ja. Eerst stroop en daarna poedersuiker, maar niet door elkaar, maar één voor één. En toen ging wat is dat voor? Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dank u, papi. Mama, wat is dat voor? Wat is dat voor? Kijk, wat heeft mama gedaan dan? Oh, zo. Mag even proberen als ik het lekker vind, mama? Ja hoor. Als ik niet Nee, je lekker, moet eerst met de water, hè? Als ik het niet lekker vind, dan ga ik het naar jou geven, goed? Ja. Oh, waar heet dat? Hé, het is glad. Oh. Ik kan het niet zien. Mama, waarom kan ik het niet zien? Nou, omdat hij het water helemaal oplost. Die is wel gemaakt van rijst, denk ik. Misschien. Noedels wel erbij. Ik doe wel Pak maar een klein beetje even noedel. wel glad om ijs te spelen.
Doe jij ook ken noedels, Mickey? Ik doe het voor zo, mama. Net zoals een lumpiaatje. Ja, net zoals de lumpia. Ja, heel goed idee, Judith. Lekker jammer deze.